In deze video praten we over het weer. Het weer is een frequent thema in België. Veel mensen praten over het weer. Komen zij bij de bakker of bij de slager in een winkel, dan praten zij over het weer. De vraag die daarbij hoort is: welk weer is het vandaag? Welk weer is het vandaag? Er zijn verschillende weertypes. Ik geef jullie de korte antwoorden. Welk weer is het vandaag? De zon schijnt. De zon schijnt. Dit is de zon. Het verbom is schijnen. Het regent. Het regent. Infinitief van het verbum is regenen. Het waait. Het waait. Infinitief van het verbum is waaien. Het sneeuwt. Het sneeuwt. Infinitief sneeuwen. Het onweert. Het onweert. Infinitief onweren. Het hagelt. Het hagelt. Hagel is een soort regen, maar die is niet zacht, maar heel hard en dat doet pijn. Er komen precies knikkers uit de lucht. Het is bevroren water. Ik zeg het hagelt. Infinitief hagelen. Het vriest. Dat betekent dat de temperatuur lager is dan 0 graden Celsius. Dus als de temperatuur negatief is, kan ik zeggen dat het vriest. Het vriest infinitief. Vriezen. Het is koud. Brr. Het is koud. Infinitief zijn. Hier is het weer rest. Het verbum is zijn. Het is warm. Het weer is hier ook rest. De infinitief van is, is zijn. Het is bewolkt. Het regent niet, maar ik zie veel grijze wolken. Dat is typisch in België. Dan zeg ik, het is bewolkt. Hier is ook het verb is, dus de infinitief zijn. Positief, jij bent blij met het weer, dan zeg jij, het is mooi weer. Het is mooi weer. Negatief. Het is slecht weer. Ah, oh, het is slecht weer. Als het weer de hele dag verandert. Bijvoorbeeld, 's morgens regent het, een uur later schijnt de zon, dan regent het weer. Dan hagelt het en dan schijnt de zon. Het weer verandert de hele tijd. Dan hebben wij daar een specifiek woord voor. Wisselvallig. Het is wisselvallig. We herhalen even. Eerst het weer met een specifiek verboom. De zon schijnt. Het regent. Het waait. Het sneeuwt. Het onweert. Het hagelt. Het vriest. Je ziet het verboom in het rood. De tweede groep heeft geen specifiek verboom voor het weer, maar heeft het verboom is. Ook daar is het verboem rood. Het is koud. Het is warm. Het is bewolkt. Het is mooi weer. Het is slecht weer. Het is wisselvallig. Het woord dat meer zegt over het weer krijgt het zinsaccent. In de eerste kolom is dat het verbum. In de tweede kolom is dat de rest. Die heeft de essentiële informatie. We herhalen nog een laatste keer. Bij de zon is dat exceptioneel. Daar is de zon het woord met extra focus. De zon schijnt. Het regent, het waait, het sneeuwt. Het onweert. Het hagelt. Het vriest. Focus op de rest. Het is koud. Het is warm. Het is bewolkt. Het is mooi weer. Het is slecht weer. Het is wisselvallig. Wil je nog oefenen? Kijk dan naar een van de andere video's. Veel succes met je Nederlands.